Dat mag hem weer. Ja? Oké. Tjus. De receptie bij camping Scoelenborg is nog maar 2 uur deze iepen. Gasten die ternij nog een plakje boeken willen, kunnen daarvoor dit apparaat broeken. Op Plattegroen zie je een plak uit. Dan gaan we verder. Dan komen de aantal personen en naar weggegevens wordt ingevuld. En uiteindelijk komt het bij de pinautomaat en het is klaar. Het besparen de camping vooral op personeelskosten. Het gaat om 10.000 euro's in het jaar. Daardoor verdient het apparaat hem zelfs in 1 jaar waarom. De eerste simmer hebben wij ongeveer man besparen. Vind je dat echt nodig om zo'n bezuinigingsslag te maken? Nee, maar de complexiteit van een receptie, met name de mogelijkheden in het boekingssysteem, is het net meer zo dat iedereen heel makkelijk daar op te leiden is van zo'n functie. Scoelenborg broekt de boekingskiosk nou oorl weken. Er zijn nog nodig aan 30 boekings mee dienen. Maar de meeste gasten die nou op een camping staan, haal jij de reserveerd. Omdat het toch heel prettig is dat als je een reis hebt gemaakt en dat mensen zeggen: oh, welkom en fijn dat je er bent. En het is toch anders dan dat je voor zo'n apparaat staat te kijken en dat je dan denkt van oh, en nu? Tot nota hebben we daar geen klachten over gehoord en mensen vinden het eigenlijk, ze zijn nieuwsgierig naar het systeem. Ik kan me wel voorstellen dat ik bepaalde campings binnen met echt wat oudere mensen binnen die echt helemaal niks met computers hebben. Dan kun je altijd aan de intercom bellen en vrees je om hulp. Het systeem wordt in gewoon hotels en jachthavens al langer broekt. Maar nog neerjeder werkt een camping hiermee. In Hielpen hebben ze zelfs meer omzet, nu de receptie net zo lang met iepen is. De losse verkoop, de wasmuntjes en wat kranten en lietse dingetjes, die waren vanuit de receptie die doen we ook vanuit de winkel. En meestal keep je daardoor ook vaak orenspullen in de winkel. De camping verwachtte dat het apparaat van dit weekend al een soort broek worden zal. Want dan zet het heegseizoen uiteen.